Het lange wachten is voorbij. Het ging om dat schieten. Wim wint. Wim brengt Wim brengt met. Ja? Toch hier gedaan. De kans was al heel goed dat er nog bels ging. En wie er nog 2 schutterieën over waren, die van Oorsbeek en de uiteindelijke winnaar, toen gebeurde dit. Zo, nu even direct eerste reactie. Christian. Wat gaat er door heen? Wat gaat er door heen? Oh, van alles. Wie kijkt er zo rustig blijven? Ja, mooi zijn. Maar het is toch meer een radio-hoorspel. We hebben er altijd een hoorspel van gemaakt. Thomas van Aquino van Blerik, die hebben ook gemist. Petrus en Paulus, echt, die hebben 2 heiligen, maar die hebben dan toch gemist. Ja. En dat trok enorm veel publiek en uiteraard de televisie ook, want dan kun je ontknoping. En de ontknoping, ja, dat zijn die belkes. En de teleurgestelde schutter die dus gemist heeft. En die paar duizend mensen die erachter stonden. Ging er mis? Hij is zo heel slecht. OLS heeft met name een enorme boost gekregen toen de ROZ en onderhand dus Omroep Limburg en alleen daar aandacht naar besteedden. En dat deden we zeer uitgebreid. En ja, dat er dan nog televisiebeelden bij komen, dan betekent dat natuurlijk nog meer inzicht voor mensen wat zich daar aanspeurt. Daar hoef je niet allemaal verstand van te hebben, maar je weet op welk belke dat ze aan het schieten zijn. En het mooie is, er gebeurt niks op die schuttersweg. Dat is alleen maar feest en geen flauwekul, er zijn geen hooligans, die kennen ze dan niet. Dat zijn gewoon nette mensen die hun schoenen zondig willen hebben en die amuseren zich daar kostelijk. Wat is de Wat is Is het recht om een met te nemen. En wat neem je met? Het recht op het feest dat je het jaar daarna mocht organiseren. Ja, je waren nog 1000 vrijwilligers bij nodig en dat is nogal wat. Maar iedereen wil toch een keer het OLS organiseren. En daarom hebben ze dat beeldje de genoemd. We hebben het recht op de organisatie. En dan wordt ze gevraagd aan de burgemeester van, goh, je met doen dit en dat. Want dat hebben wij toen eens bedacht, en met name Nico Jessenzaliger, die zag ook, die burgemeesters moeten niet staan. En die moeten nog eens vertellen wat ze doen. Stel je dat die schutterij van u of die winnen. En dan? Wie ga je daarmee doen? Kan dat überhaupt bij u geen Papenhoven? Dat is veel te klein natuurlijk, maar ik noem maar wat. Hè. Ja, dat is ook het charmante van het OLS. De OLS is in de zomermaanden en dan is er natuurlijk minder sport, ja? En zeker regionale sport. En dat betekent dus dat ik toen dacht van, weet je wat, dat wat die schutterijen doen om te winnen, past daar precies in die formule. En dat is dus ook hetzelfde als met een liedjesconcours, hier ook om te winnen. Die schutters, hier daaronder staan, is dat topsport. God je maar zo onder staan. En die schieten dan op heel klein bulkjes, hè? En van 1 bij 1 centimeter kubiek. En dan waren die de helft. Als dat wijd en als er een zon stiert, en het is ook anders als die spanning in dat lief zit. Deze man, dat is Jan Lucas. En Jan Lucas komt uit Merkelbeek. Hij schudt voor Sint-Johannes en Sint-Clemens. En om 4 uur vanmiddag was hij een van de laatste 3 overgebleven schutterieën. Maar schoot hij mis. Op het moment van schieten tillen je ietsjes op, van achter weer. Dus. En dan weet ze tot het eronder gaat. Hè. Regionale televisie is ontzettend belangrijk voor het OLS. Dat is nou het interessante, dat de televisie een dimensie letterlijk toevoegt aan het blijven in Limburg.